In Rotterdam-Charloos is zondagmiddag een gevelgedicht onthuld. Het kunstwerk is een ode aan Rieneke Grobbe. Ze overleed vorige maand op 73-jarige leeftijd. Mevrouw Grobbe was al lange tijd ziek. Ze maakte furoren met haar gedichten over de stad en was altijd gekleed in het roze. Rotterdam, koningin van de Maas, met je tunnel, de bruggen, de schepen, de kanus, de havens. Stadsdichter Derk Otte en Jordi Dijkshoorn van de band Delict verzorgden de onthulling. Koningin van de Maas, Rotterdam, de stad van de bruggen, de tunnel, de schepen, de kades, de havens, de kranen, de kuip en geen woorden, maar daden. Afijn, laat die fijn zijn. Haar kracht is het rappen, zeg maar, het snelle, het pure, het echte, het echte Rotterdamse, zonder dat heel erg te roepen, continu. En zij was Rotterdam in hoe ze verscheen en de werk zal dat voor altijd zijn. Het genieten van de vrijheid, zeg maar, gewoon de lol ervan in blijven zien en dat had zij heel erg. Het gevelgedicht is nog in afstemming met mevrouw Grobbe tot stand gekomen. Het gaat om een fragment uit haar bekendste gedicht, Rotterdam aan de meter. Zij had wel 180 willen worden, weet je. Omdat zij het in haar leven gewoon opnieuw over had willen doen. Omdat ze het gewoon zo interessant en leuk vindt. Ja. In de wetenschap dat we het natuurlijk in samenspraak met haar gedaan hebben. Dat ze er zelf helemaal achter stond. Ja, is het heel mooi om hier zo vaak mogelijk langs te gaan rijden. Ze zal meekijken vanaf boven. Ik hoop het wel, vanaf een mooie roze wolk, ja.